Goedenavond, dit is het Zeeuwse nieuws van zaterdag 12 oktober. Een groot festival heden deze dag in Terneuzen. Kom dat zien, kom dat beleven. 3000 mensen uit Nederland en Vlaanderen kwamen erop af vandaag. De open dag van de nieuwe sluis in Terneuzen. Gewapend met een blauw linnen tasje en een polsbandje liepen de bezoekers het sluizencomplex op. Klaar om te zien waar 7 jaar lang zo hard aan is gewerkt. Klaar om kennis te maken met hun nieuwe sluis. Het is echt een huzarenstukje. Het is een meesterwerk. Het is echt een meesterwerk. 4 sluizen zijn er. Dus als één van de sluizen defect is of aangereden wordt door een boot, ja, dan kan alles nog blijven functioneren. Dat is ook wel bijzonder belangrijk. Hè? Waarom ben jij gekomen vandaag? Omdat het een sluis is en die is een van de grootste ter wereld. En dat moet je dan natuurlijk wel even met je eigen ogen bekijken. En wat is dan het leukste om te zien? Eigenlijk gewoon dat die schepen komen die echt groot zijn. Hou jij een beetje van schepen? Ja. De rondleiding op het sluizencomplex is niet het enige wat er te doen was in Terneuzen vandaag. In de hele stad zijn demonstraties en activiteiten. En zeg je nieuwe sluis, dan zeg je blijkbaar lasergamen in een oud winkelpand. Helaas verloren, maar de meeste bezoekers die zijn vooral Heel blij. Het Industrieel Museum in Sas van Gent is op zoek naar nieuwe vrijwilligers. Die mochten vandaag gratis komen kijken of het misschien een plek is waar ze aan de slag zouden willen. Want voor de toekomst van het museum zijn extra handen nodig. We willen zorgen dat wij niet doodlopen straks, letterlijk en figuurlijk, als we moeten stoppen. En verder is het zo dat alle vrijwilligers die we hebben of gehad hebben, ook altijd zeer tevreden zijn over hoe het hier draait. Dus kom gewoon kennis maken en zie wat er te koop is in het museum. En misschien is de eerste nieuwe vrijwilliger wel gevonden. Michel de Krijger uit Filipijnen stapte net binnen en was meteen enthousiast. Ik heb het nog niet allemaal meegekregen, wat er eventueel van mij aan vastzit. Maar ik ga toch wel proberen, denk ik, iets. En misschien rolt er iets anders uit, ik weet het nog niet. Volgens mij bent u best enthousiast. Zo zit ik eigenlijk wel een beetje in elkaar, maar ik probeer het wel. Naast meneer de Krijger waren er nog 3 geïnteresseerden. Als daar een paar van blijven hangen, is het museum al tevreden. Voor de 25e keer werd in Middelburg de Lange Jan Kroegenbridge Drive georganiseerd. In 10 verschillende kroegen en restaurants werd volop gebridged. Dat zijn 84 paren die komen bridgen. En zij, grotendeels komt uit Zeeland, maar we hebben ook een aantal paren die uit de andere provincies komen, zoals Brabant, Amsterdam en zelfs een paar uit Drachten. Voor de 168 deelnemers is het leuk voor de variatie om eens ergens anders te spelen dan op de eigen club. En je krijgt ontiegelijk veel sociale contacten, want ja, je gaat heel veel mensen leren kennen natuurlijk. Je komt allerlei bridgers tegen die je op de club niet tegenkomt. Rijp en groen door elkaar. En van die groene bridgers willen ze er graag meer hebben. De clubs zijn altijd op zoek naar nieuwe aanwas van jongeren. De liefde voor het spel brengen ze maar al te graag over. Als je eenmaal het bridgevirus te pakken hebt, dan laat je dat niet meer los. Veel clubs bieden cursussen aan voor beginners. Dus wie weet zitten er weer nieuwe paren aan tafel bij de volgende editie. Het is de 9e speelronde in de 3e divisie en Hoek speelt thuis in de witte shirts tegen subtopper Rijnvogels. Dit is de 7e minuut, Steve Schalkwijk en keeper Van der Plas komt er dan uit. Maakt hens, zegt de scheidsrechter. En dan direct een rode kaart voor de ploeg uit Katwijk. En dan moet er dus nog meer dan 80 minuten met 10 man worden gespeeld tegen Hoek. Gunstig dus voor de Zeeuws-Vlamingen. Dit is na 20 minuten spelen. Met inmiddels reservedoelman Stijn Driebergen op doel. Die maakt 2 schitterende reddingen. Maar op de kopbal van Gert-Jan Martens heeft hij geen antwoord. Martens staat voor het eerst weer in de basis na veel blessureleed. En hij brengt Hoek dus op 1-0. Dit is de 37e minuut. Hebbelink met de voorzet. En dan komt de bal voor de voeten van Steve Schalkwijk, de topscorer. Het is alweer zijn 8e doelpunt van het seizoen. En het staat 2-0 voor Hoek. Na rust gaat Hoek dan op zoek naar meer doelpunten. Dit is na een uur spelen. Kevin Hebbelink. Prachtig schot. Keeper kansloos. En dan is het 3-0.
En dan is dit een heerlijke middag voor Hoek. Want hier gaan ze opnieuw. Hebbelink nu met de voorzet. Schalkwijk, die bal blijft hangen. En daar is Gianilio de Nooijer. De zoon van trainer Gerard de Nooijer maakt zijn eerste van het seizoen. En de eindstand wordt 4-0 voor Hoek. Weer 3 punten erbij dus. Gerard de Nooijer blijft met zijn ploeg op de tweede plaats staan. We hadden vandaag te maken met bewolking, maar deze ochtend kwam de zon ook af en toe nog wel even tevoorschijn. En dat leverde ook best wel wat fraaie beelden op, zoals hier te zien is. En het bleef vandaag droog lange tijd, maar in de loop van de middag zagen we wel meer bewolking en kon er ook lokaal een spatje regen of motregen vallen. Met name vanavond en vannacht trekken er enkele buien over de provincie, met daarbij een vrij krachtige tot krachtige noordwestenwind die vlak aan zee soms even hard kan zijn en dat is windkracht 7, met daarbij windstoten tot circa 70 of 75 km per uur. Morgen overdag hebben we geregeld zon, het blijft droog en de temperaturen schommelen rond 12 graden. Met daarbij morgen een wind die geleidelijk in kracht afneemt en eerst nog vrij krachtig is uit een westelijke richting. Volgende week blijft het overwegend droog, behalve op maandag. En we zien dat de temperaturen een stijgende lijn vertonen naar 20 graden op woensdag. Dit was Zeeland Nu. Zometeen Zeeland de Week met daarin een overzicht van het Zeeuwse nieuws van de afgelopen week. Fijne avond.